Hallo allemaal, hartelijk welkom bij weer een video over de Ortho Laser Master 2 15 watt versie. Ik kreeg van een kennis het verzoek om bakjes te maken voor verfpotjes. En dat proces wil ik vandaag aan je laten zien. Ik heb hier zo'n bakje kant en klaar. Dit wordt natuurlijk gemaakt met een online boxmaker. En ik ga je dat proces laten zien hoe je dat maakt. En in principe is het niet zozeer wat je gaat zien wat op de laser gebeurt. Want het enige wat je eigenlijk op de laser doet is zoals met heel veel andere projecten. En dat heb je in heel wat video's van mij van gezien. Met name de Chuk Chuk Klok bijvoorbeeld. Het is namelijk simpelweg het snijden van hout. En dat proces... Dat hoef ik je natuurlijk niet te laten zien. En die settings, dat weet je inmiddels ook wel. Maar wat we wel gaan doen, dat is laten zien hoe je deze boxen maakt. Kijk gerust. De website waar we die boxen op gaan maken, is eigenlijk boxes.ai. Maar als je hierboven ziet, is het wat lastiger. Ik zou dus intikken festi.info/boxes.pi. En dan komen we op de website die we moeten hebben. Ik zal deze link onder aan de video plaatsen. We kunnen zien dat er verschillende soorten boxen zijn. En dan is het ook nog zo dat als je op zo'n pijltje klikt, dat er nog veel meer soorten boxen tevoorschijn komen. Dus er is nogal wat te maken zoals je ziet. Maar in mijn geval was ik op zoek naar een tray and drawer insert. Oftewel iets wat je in een lade zou kunnen doen. Dan gaan we even kijken naar een divider tray, zoals je het plaatje hier rechtsonder ziet. Even kijken of ik dat kan uitvergroten. Nou, dat zoek ik natuurlijk niet. Een box voor drills, nou, daar is geen plaatje bij. Tray insert, nou, dit wordt in feite gebruikt, maar dat doen we niet op deze manier. Wij pakken de onderste, de pipe tray. Er staat achter allows only continuous walls. Dat wil zeggen dat die eigenlijk helemaal dichtgemaakt wordt aan de zijkant. Dus helemaal omvat wordt. Dus links, rechts, voor, achter. Als ik dat nu aanklik. Dus op die type 3 klik zeg maar. Krijg ik een pagina waar ik heel veel zaken kan gaan invoeren. Je kunt hier zelfs nog van allerlei extra dingen gaan invoeren, maar eigenlijk is het voor mij hier die type tray settings. Het eerste wat wij zien is sections van left to right. Dus hoeveel van die vakjes moeten we hebben van left naar right, van links naar rechts. In mijn geval is dat 5, 5 van links naar rechts en 6 van boven naar onder, zeg maar. Dus dat wil zeggen dat 50 keer 3 moet in elk geval 50 keer 5 zijn. Die 50 is het aantal millimeters wat de breedte is. Nou, die verfpotjes in dit geval, die zijn iets van tussen de 32 en 33. Dus voor de zekerheid maak ik daar 34 van. Dus 34 bij 5. Van boven naar achter, dus van voor naar achteren, ook 34, want die flesjes zijn vierkant. Alleen dan heb ik er 6 van nodig. Ja. De hoogte, dat is dus, nou, daar moet je even een beetje mee oppassen. Inner height in millimeters. Unless the outside is selected. Dus het is niet de binnenhoogte in millimeters als de buitenkant is geselecteerd. En dat is hier dat vinkje. En voor het gemak haal ik dat weg, want ik weet hoe hoog zo'n flesje is. Dat flesje is ruwweg 44 centimeter. 44 millimeter, sorry. Dus ik zet hem op 44. Zo. Nou, height van de inner walls. Dat is niet de buitenwand, maar de binnenwand. Nou, dat is eigenlijk simpelweg hetzelfde. Ook die op 44. Dan kun je nog gaan kiezen van wat voor een soort joint je wil hebben, maar hij staat op parallel finger joints en ik vind het eigenlijk wel prima zo. De bovenkant, wil je daar een straight edge of, nou, daar heb je allerlei keuzes in, maar ik laat dat staan op die straight edge. Dan kun je nog invoeren de achterkant, de hoogte. Je kunt een radius ingeven om de zijwanden te versterken. Ik weet niet precies hoe zich dat verhoudt, maar ik blijf daar gewoon vanaf. En je kunt zeg maar als het ware een handgreep erin maken. Maar dat doe ik niet. Dus ik zet die twee, zet ik op 0, die handgreep hoogte en de handgreep width breedte.
Dan moeten we nog een paar kleine dingen settings. Dat is de dikness, de dikheid van je materiaal. In dit geval klopt het, is 3 mm. En in welk formaat wens ik het dan te hebben? Als SVG-bestand. Wil ik tabs, dus als je gaat laseren, dat die vast blijft zitten aan de plaat en dat je al even die tabs door moet snijden? Nou, dat hoeft voor mij niet, nergens voor nodig. Als het kan, labels. Nou, je zult zien dat hij ze niet gaat geven. En je kunt ter referentie een rechthoek plaatsen die precies 100 mm in de breedte is, zodat je een referentiekader op dat plaatje hebt zitten, zeg maar, als je het uitlasert, zodat je kunt zien van hoe groot is dan wat. Nou, dat is voor mij niet interessant. Dus, en er staat achter, print reference rectangle with given length in millimeters, 0 to disable. Dus ik zet hem op 0, dus op 0, dan wordt hij gezet. En, dit is ook een interessante, burn correction. Die staat op 0,1, ik zet hem uit. Waarom? Weet je nog dat we een tijdje terug de video gehad hebben over kerfcorrectie? Dit is eigenlijk kerfcorrectie. En die kerfcorrectie doe ik in Lightburn al. Dus waarom zou ik twee keer kerf corrigeren? Waarschijnlijk past het dan niet zo lekker. Dus ik zet hem op 0. En dan vervolgens klik ik op Generate. Genereer. Wat krijg ik? Ik krijg een pagina. En dan zie je, het is een beetje moeilijk zichtbaar. Maar hier staat dus zeg maar die delen van dat boxje op. Ze zeggen, ja, maar hier kan ik toch niks mee? Jawel, als ik hier met de muis op ga staan. En ik druk mijn rechtermuisknop en ik kies voor opslaan als. Dan kan ik dit, en ik zet dat zo lang eventjes in de map waarin ik de video's plaats. Als SVG-bestand opslaan slaan, en dan heet die Type 2 SVG. Oké, dus dat doen we even. Hoppakee. En daarmee staat die inmiddels in die map. Het volgende wat we doen is Lightburn openen en in Lightburn gaan we dat SVG-bestand importeren. Dus we gaan naar de importeerknop, de vierde van links, die moeten we onderhand wel kennen. En ik ga naar de map in kwestie om daar die typetray.svg binnen te halen, zoals je ziet. Hoppakee. Ik ga even uitzoomen, want het is één bestand met al die onderdeeltjes erin, zoals je hier kunt zien. Oké, wat ik even ga doen, ik ga dat bestand even buiten mijn werkveld slepen. Dat doe ik expres, want zometeen ga ik het maken en ik moet selecteren, deselecteren, enzovoort, enzovoort. Kleine tip. Ik ga nog een versie van Lightburn openen. Wist je dat je twee versies van Lightburn gelijktijdig kunt openen? Nou, dat kan. Dus ik ga een nieuwe versie van Lightburn openen. Dat doe ik expres. Zo kan ik dingen heen en weer kopiëren. En dat is best belangrijk. We gaan even naar die eerste versie. En het eerste wat we daarin gaan doen, we gaan dat bestand selecteren, dat SVG-bestand, en die ga ik ungroepen. Dat doe ik met dat symbooltje van dat poppetje daarbovenin. En we kunnen dat ook zien, want als ik nu het bovenste vormpje aanklik, zien we dat alleen dat vormpje geselecteerd is. Dat is belangrijk. Pas op, diegene waar hier die blauwe dingen in zitten, als ik daar alleen zo'n boxje aanklik, dan pakt hij niet al die blauwe dingetjes mee namelijk. Dat doet hij niet, dus daar moeten we wel even op letten. Nou, het eerste wat we gaan doen, is natuurlijk een toolpad layer maken, een toolpad laag. En wel, ter grootte van het formaat, wat we gebruiken als hout. Nou, in mijn geval is dat op dit moment een breedte van 20, dus 200. Een hoogte van 300. Dan moet ik wel even zorgen dat mijn slotje open is, hè, want anders dan verspringt de zaak. Ja, 200 bij 300, dit is de maat van mijn houtplaatjes op dit ogenblik. En ik ga dat houtplaatje plaatsen. Ik plaats hem op 200, dat is precies in het midden. En bijvoorbeeld midden op het bed 215, dat is zeg maar over de y-as gezien. Zo, daar staat die. En dan moeten we dit zo gaan maken dat het hierin gaat passen. Maar we mogen niet gaan rommelen met de maten hiervan. Dat is dus even heel belangrijk om te weten. Nou, we gaan even voor de grap beginnen met de eerste 5 vormpjes hierboven. Want ik denk dat die wel hier in één keer inpassen. Dus wat doe ik? Ik sleep van rechtsboven naar linksonder. Ik zorg dat ik die 5 vormpjes geraakt heb allemaal. Oh, wacht, ik heb de verkeerde knop te pakken. Dat moet ik niet doen. Maar even, die maar weg. Ik moet natuurlijk het pijltje gebruiken. Zo zie je, ik maak ook consequent fouten. En dan sleep ik dit simpelweg naar mijn werkveld.
En eigenlijk heb ik hieronder nog ruimte voor iets. Ik heb alleen niets meer wat volgens mij die maat heeft. Alhoewel, dan moet ik even kijken. Misschien een van deze. Dus ik ga even een van deze proberen te selecteren. Ik begin weer rechtsonder. Houd de muisknop ingedrukt. Maar nu moet ik wel zorgen dat ik al die blauwe dingetjes meepak. Zo. Nu versleep ik. Ik kan het zien, want als er niks achterblijft, heb ik dat goed gedaan. En nou ga ik dat hier naartoe brengen. Ik ga daarop inzoomen nu, want dat is wel belangrijk. Het moet natuurlijk binnen mijn werkveld blijven, anders past het straks niet op dat hout. En we zien, dat is redelijk lastig, maar dat komt omdat ik deze nog iets omhoog kan plaatsen. Dus dat ga ik ook weer selecteren. En dat gaat iets omhoog. En nu heb ik ook wat meer ruimte voor deze hier. Even deze weer selecteren. Zo. En dan hou ik Ctrl indrukken en doe mijn pijltje omhoog, plaats ik hem iets verder erop. Kijk, en nu zien we dat dit allemaal keurig netjes in dat veld zitten. Overigens, het feit dat hier nu twee kleuren zijn, het zijn allebei sneden. Laat dat even voor duidelijkheid zijn. Alleen die blauwe, dat zijn de blokjes waar straks die uitsparingen hier in gaan passen. Ja? En ik laat ze op een dubbel toolpad staan. Dat gelijk ook even aannemend, de zwarte lijn is de buitenkant. Die doen we altijd als laatste laser. Dus we doen de blauwe, die gaan we omhoog verplaatsen. Ja? Vervolgens gaan we ze de waardes geven die bij het snijden van dit hout horen. En dat is in mijn geval 300 bij 75. En dat kun je dus terugvinden als het goed is in jouw materiaalbibliotheek. Het timmerhout van de gamma. 3 mm dik. En het gaat om cutting. En ik kan simpelweg zeggen toevoegen aan laag. En dat doe ik hier ook, toevoegen aan laag. En toch moet ik er nog, ik heb hem trouwens op 85 nu gezet, sorry. Hij staat op 85. Dat is een nieuwe instelling die ik gebruik. Dat komt omdat ik het honeycomb bed nu heb. En ik heb gemerkt dat 85% dan iets beter is. Toch ga ik nog één ding aanpassen. Want als we nou even die blauwe hier aanklikken. Dan zien we dat hier nu die compensatie van die snijsnede op zit. En dat wil ik juist bij die gaatjes niet, dat wil ik wel doen bij die buitenvorm, dus waar die uitsteeksels zitten, daar wordt die wel gecompenseerd, dus die wordt daar iets groter. Maar als ik dan ook die gaatjes groter maak, dan heeft het geen zin gehad. Dus ik ga die blauwe, die zet ik op 0. Die andere, daar kijk ik even voor de zekerheid naar, die zwarte, daar moet die snijsnede wel gecompenseerd worden. En dat was bij mijn laser, dat hebben we als het goed is gezien in de video over kerf, 0,078. Oké, daarmee heb ik dit hier klaar. Maar als ik het nu ga opslaan, dan wordt ook dit mee opgeslagen. En dat wil ik dus lekker niet. Dus wat ga ik doen? Ik pak dit hele stuk hier. Ik groepeer het weer even. En ik zeg Ctrl-C. Ik ga naar die tweede versie van Lightburn. Ik zeg daar Ctrl-V of rechtsklikken plakken. Mag ook. Voilà, daar staat het nu. Ga ik terug naar die andere versie. En daar kan ik dit nu weggooien, want ik heb het in die andere versie staan. Zo, en nu kan ik gaan zeggen van ik ga dit saven. Zie je dat? Dus, als ik dat gesaved heb, even vanuitgaande dat ik dat gedaan heb natuurlijk, want ik heb natuurlijk dat bestand al ergens anders staan, dan gooi ik eigenlijk hier gewoon die inhoud weer weg. Zo. Kom jongens, weg met die mails. Zo. Gooi die inhoud weer weg. En nu ga ik datgene wat ik gemaakt heb hier, wat ik in dat andere Lightburn heb staan, ga ik die weer uitkopiëren. Dus ik zeg weer opnieuw Ctrl-C. Nu ga ik weer terug naar mijn hoofdvenster. Ik zet het weer in het witte gedeelte ernaast. Dus ik zeg hier rechtsklikken plakken. En voilà. En nu kan ik zeg maar uit de tweede versie van Lightburn dit weer weggooien. Zo. En dan ga ik met mijn tweede plaat aan de gang. En zo maak ik uiteindelijk alles hierin. Heel grappig, want als we nu gaan kijken, moet dit wel even weer ungroepen. Dus het poppetje weer. Zo. Als ik nou deze pak, alleen die ene, zul je zien dat die te breed is, hè. Dus wat doe ik daarmee? Die ga ik 90 graden draaien. Doe ik hierboven bij draaien, 90 graden. Hoppakee. Nou past die wel.
En zo ga ik al die onderdeeltjes in mijn veld zetten. Maar pas dus op dat je niet die blauwe dingetjes vergeet, want die moeten op die plek staan waar ze nu staan. Dus je moet het echt helemaal mee kopiëren. Want als het op een andere plek zit, krijg je het never nooit in elkaar. Daarnaast dus in de gaten houden dat als je twee kleurig hebt, want je zult ook plaat hebben waar maar één kleur in zit. Want als ik dit hier ga doen bijvoorbeeld, dan zullen we gaan zien dat ik uiteindelijk hier niet verder kom als een paar van deze jongens hierin. Met een beetje geluk misschien deze nog. Ja. Even kijken. Zo. Nou, ik weet uit ervaring inmiddels dat de vierde ook gaat werken. Dus die gaat ook nog werken. Zal ik zo even goed zetten. Deze twee zijn te groot. Die gaat hier niet meer in passen. Maar deze zou bijvoorbeeld weer wel kunnen. Dus die kan ik vanuit rechts selecteren. Moet wel alle blauwe vakjes mee kunnen selecteren. Even kijken of ik niks vergeet. Nee, ik vergeet niks. Kijk, en dan kan die hierin. Nou, en ook hier geldt weer. Even alles goed zetten. Ja, want dat staat niet goed. Dus we gaan het even naar rechts verschuiven een beetje. Misschien nog een beetje omhoog, want we hebben ruimte. Zie je dat? En op deze manier zorg ik dat ik die platen maak. En op deze manier kan ik je ook alvast zeggen dat dit bakje wat ik hier heb in die maten zoals ik het net heb laten zien, is op deze manier in 4 platen laserbaar. Nou, dit is hoe je het maakt in Lightburn en hoe je het saved in Lightburn. Dus steeds gebruik maken van die tweede versie van Lightburn. Hè, dus hier ook weer, ik selecteer de hele handel. Ik groepeer het. Ik zeg Ctrl-C. Ik ga naar de tweede versie van Lightburn. Daar plak ik het zo lang even weg. Rechtsklikken plakken. Naar de eerste versie van Lightburn. Weggooien. Kijk, en nou kan ik dit saven. Mits ik het op de goede manier heb staan. En nogmaals, heel belangrijk daarbij is dat de uitsnede, de buitensnede, dus de zwarte lijn, altijd na de andere lijn is. En ook hier kan ik dan weer die settings aanpassen. Weer oppassen dat die kerf niet in die blauwe zit, maar wel in die zwarte zit. Enzovoorts, enzovoorts. En dat gaan we uiteindelijk uitlezen op onze laser. En dan gaan we zo meteen kijken hoe we het in elkaar zetten. Zo, let niet op het gezoem. Want de laser is nog steeds bezig met nog meer bakjes, want ik heb er nog meer nodig. Maar waar bestaat zo'n bakje nou eigenlijk uit? Om te beginnen met de onderplaat. Je ziet eigenlijk al de 30 vakjes voorgetekend en al de gaatjes waarin de diverse onderdelen moeten. Dan hebben we de 5 in de breedte van de plaat. En dat zijn deze delen. En ik zal ze er eventjes, ik zal even proberen om dat licht erin te zetten. Want eigenlijk ga ik ze verlijmen. Maar dat doe ik off camera. Maar kijk, ze passen dus perfect in de openingetjes. Zo, dat is het eerste gedeelte van het ontwerp. We zien dat er sleuven in zitten. Ik heb bewust ook deze deeltjes eerst genomen omdat die sleuf naar boven moet zetten. Want bij de volgende zit die naar beneden. En dat zijn dan dus de langere delen. Dat zijn degene die we hier zien. En dat zijn er maar 4 en die komen in het midden. Ook die ga ik gelijk eventjes plaatsen, zodat je kunt zien hoe dat eruit komt te zien. En vanaf hier wordt het dan ook fiddly, een beetje voelen en dergelijke. Want dit is best wel even tricky business. Maar uiteindelijk gaat het passen. Die kant zit. Zo. Nou, je voelt hem aankomen. Zo worden ze er allemaal in geplaatst. En wat er dan overblijft zijn eigenlijk nog 4 onderdelen. Dat zijn de 2 zijkanten, 2 stuks van deze. Die dus hierop komen. En 2 op de kopse kant. Die daarop gaan komen. Nou, dat geheel, dat ga ik verlijmen. Dat ga ik off camera doen. Ik kom zo weer bij je terug met het resultaat. Zo, hij is in elkaar gezet. Last but not least, wat we even doen. Omdat natuurlijk de
lijm moet drogen en dat is vrij lastig om vast te zetten, gaan we in de hoeken wat klemmen doen. Simpelweg om het geheel even te kunnen laten drogen. Pakken ook de grote klemmen erbij. Zo. En de laatste. Oppassen dat je niet te hard door gaat drukken, want het is natuurlijk relatief dun hout en zacht hout. En op deze manier gaan we hem laten drogen. En als die droog is, dan zullen we zien dat we hem nog één keer bewerken. En dat is dat met teakolie. En als dat erop zit, dan is ook deze bak weer klaar. Zo, de lijmklemmen kunnen er vanaf. Dat gaan we nu doen. Dat hebben we zo meteen nodig voor de volgende set. En dan rest ons nog één ding. En dat is het met teakolie invrijven van deze box. En dat ga ik nu doen. Ik heb hier de teakolie. En een doek die ik daar ook al eerder vandaag voor gebruikt heb. Dit doe ik een beetje om de brand donker te verbloemen, zeg maar, als het ware. Want dat is natuurlijk met een laser op hout, is dat je veel brandvlekken krijgt. Zo, nog de onderzijde even doen. Sticker zit er nog op. Maar ja, die zijn er met dit hout bijna niet vanaf te krijgen. Dus dan maar met sticker. Zo. En zo dus maken we zo'n box via die website, omgezet naar Lightburn, gelaserd en in elkaar gezet. Ik hoop dat je het leuk vond. Tot de volgende keer. Daag.